Weg. Kom aan. Rick is chill, maar toen hij wat met zijn Fiat was het wel even raar. Jullie mogen stoppen. Ik heb voor mijn verjaardag een nieuwe tv gekregen. Het lijkt wel een bioscoopfilm. Hij is raar. Wat dan? Vind je me... Ja, ik snap het wel als je me te druk vindt, maar... Het gaat niet om de films, het gaat om jou, oké? Ik heb iemand anders. Waar ga jij naartoe? Ik ga naar de wc. Kom je zo even mee naar de snackbar? Geef idee op doen, hoor. Nou, ruik dan, hè. Ja. Over mijn verjaardag. Oh, shit! Hoe komen de pinezes in mijn zak? Dat heb jij gedaan, hè? Waar heb je het over? Rick zou echt niet zomaar zoiets doen. Ja, maar meneertje is gewoon boos op mij omdat ik niet met iemand anders ben. Omdat ik net nee zei. Dat hij dan het leuk vindt om een kind te laten struikelen als zijn ouders niet kijken. Was jij net niet toevallig naar de wc? Ja. Zeker dat hij het was. Als een vriend van mij psycho was, zou ik dat echt wel weten. Ja, gisteren een klein rondje door de tuin. Ga je nog een keer? Nee. Wil jij het eens proberen? Waren jullie serieus van plan om met dat ding op het schoolplein te gaan vliegen? Want je vliegt zo met dat ding tegen iemand aan, hoor. Oké, gaat ie? En wacht wel even tot er iemand komt, ja? Toen kwam ik een drone op hem afgevlogen en... Het was niet zomaar een drone die tegen Benny aanvloog. Dat was Rick's drone. Maar dit was geen toeval. Is deze knie? Ik heb niks gedaan. Ik was aan het vliegen. Ik zag hem niet eens. Hij lag daar ineens. Ik vind het alleen heel toevallig. Eerst die punaise en nu dit. En precies ook weer Benny en Sophie. Zou jij kunnen zeggen dat jij me stuurde? Kom niet op. Jouw probleem oplossen. Timo. Doei, Rick. Timo. Nou, Rick heeft ermee gevlogen. Maar hij voelt zich er wel wat over. Maar ik heb dit echt nooit met opzet gedaan. Ik was aan het vliegen. Timo, jij kunt gaan. Ik weet gewoon niet zeker of het nou express day. Zijn we oké? Ja, we zijn oké. Timo is mijn vriend niet meer. Maar daar komt hij nog wel achter. Toch raar dat ik het eerst niet zag van Rick. Maar ben ik dan zo'n naïeve sukkel? I'm sorry!